Het is de allerlaatste sportcast van dit seizoen. En Andor, we willen er graag op een fleurige wijze uitgaan. Nou, dan snap ik hoe het bij u ze twee gasten kwam wist. Ja toch, daar zitten ze, het illustere advocatenduo Hans en Wim Anker. Trouwens Andor, dat Telstar hè? Had dat wat in de eredivisie te zieken? Nou ja, zonde we in de eerste divisie. Als je naar de begrutting sjoggen, ik denk dat Roelof vindt van net. Aan tafel. De spelers van SC Heerenveen en van Cambuur die lezen nou ergens op een stroom met een pina colada in een hoorn. Maar de technisch managers bij nou weer drokdwanden maar het geerstand van de selecties van komend seizoen. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de sportcast van Omroep Friesland. En hier aan tafel Hans Anker, Andor Faber, Roel de Vries en Wim Anker. Welkom, broeren Ankers. Heeg niveau, mag je wel stellen. U zegt het. Dank je. En u ontkent het niet. Ik zeg niks. Nee, oké. Even voor de duidelijkheid, ik voor de meesten thuis. Waar is je de A-jurist en waar is je de B-jurist? Was het handig om dat van tevoren gelijk Als even je te mijn melden? broer het wordt jouw, dan kun je het antwoord wel reden natuurlijk. We hebben ontnoten nog niks aan, Wim. Nee, het vervelende is wel dat Hans cum laude oudstudeer is en ik krijg net. En dat heb ik 43 jaar moeten. Dus in dat opzicht heeft er een punt. Maar qua pleitens is ik altijd luidt het even scherper. Het laat justje scherper. Ja. Jongens, je bent verneemd in Friesland, maar ik kan toch eigenlijk wel zeggen, je bent gewoon bekend in heel Nederland. Vooral als advocatenduo, maar lid van vooral ik net via vooral ik als Heerenveen supporters. Maar wat denken jullie, heren advocaten, zou er een speler wijzen, in je speler van de Heerenveen selecties, hoe die er wijzen, die het nog nooit jet het van Hans of Wim Anker? Nou, ik kan me juist net voorstellen, toch? Ik weet dat, nee. Ik bedoel, ze staan altijd op de tribune, maar die gele kaarten, elke Heerenveen-speler kent toch de Dat broer zag Anker. volgen van Ja, de toch? Heerenveen die van de Ze komen maatschappij. nou sint-wurdig uit allerlei landen, dus ik denk dat die kans er wel is. Dat Ja. Nou, Nederlanders, Nederlanders zou je zeggen. de Nederlanders zou je zeggen, toch? Ja. De Nederlandse Ik spelers. denk het wel. De vraag wordt op een zodanige wijze stelt Ja? dat ik daaruit het antwoord uitleiden kan. Zit Minio dat nou? Hoe kom je daarbij? Ik zit net te wachten op het volgende fragment. Nou, smiet het fragment er maar in, jongens. Hans en Wim Anker, ken je ze? Nee, ik heb geen idee wie dat Nee, zijn. het illustere advocatenduo. Oh nee, dat ken ik De niet. grootste Heerenveen-fans. Ja, die staan altijd op de tribune met gele kaarten. Oh nee, die ken ik niet, sorry. Echt niet? Nee, nee. Oh, dit voelt als een teleurstelling. Nou ja, maar misschien is dit ook een boodschap aan de Ankers. Dat ze dus iets moeten schaven aan hun PR, om het zo maar te zeggen. Ja. Ja, en daarom zit hij hem nou hier, hè? Schaven aan de PR, dan is dit natuurlijk het unieke podium. Extra PR, vaker in beeld komen, nog drokker. We hebben wel gelijk acteerd en je hem gelijk uitnodigen. Daarna Ja, natuurlijk. ja, heel Want dat goed. toch, dit is er net. Ambassadeurs van de club. Ja, Zeker. En de Nou. vorige keer, Hans, doet jou hier bij u aan tafel zitten. Toen had de sportcast dat landelijke Nijshelle. Toen ging de hele volledige voetbalkalender op de skop. Ja. We hadden net voetballen op bevrijdingsdag. 4 waaien. Ja. Ben je nou wet van doel om wat te zeggen dat de landelijke media oppikken zal? Dan mag ik even nadenken. Ja, ik vind dit een prachtig gezelschap. Met ook hele aantrekkelijke mannen. Maar het er ooit een... Roel zit er ook bij, hè? Het er ooit een vrouw als gast aan deze tafel zitten? Nee, dat is een pijnpunt. Ja. Nou, dan- dat vindt de haatredacteur nog ook nooit? net leuk. Nee, nog Want nooit. dan vind ik het tijd worden, dat mei, hè, 2024, dan ken het wel. Dan moet er een vrouw komen. En voordat jou en mij vragen van wie moet dat dan Ja, hebben, wie, want dat is die grote jou zelf het antwoord wel. Ja. Maar dan zou ik kiezen voor Fenna Kalma uit Haskerhorne. Ja? En geweldige spits. Neem de Topscorer neem de telefoon net op. Nee, neem de telefoon net op. Nee. Ik kan een keer bij haar bellen. Ik heb nog nooit zo'n kwartier horen. Dan moet je aanbellen gewoon. Topscorer West zit nou bij PSV. Ja. Nederlands elftal. Miedema wie er net. Berenstein wie er net. En dan speelt het Onbegrijpelijk. Leugter en Snoei. Onbegrijpelijk Maar voor die coach. die andere is Jonker. Die moet ik vragen stellen. Die had dat net op Kalma, hè? Volle Die meer. had het absoluut Nee, want net op die Kalma. wordt weinig oproepen. Wordt weinig selecteerd. Heel jammer. Maar ik weet net of zij wel. Maar ik Nee. kom nou maar een Hans, suggestie. Ik het ken wel wat punt is droppen. duidelijk. Nee, ik zou het wel oprecht veel leuk vinden om je de spits hier een keer aan tafel te hebben. Dat is echt een leuke prater, toch?
Die dwat het Ik- Arjen, dat is enthousiast, Arjen. Ja, zeker. Nee, in de is spitsen. Feyenoord inderdaad wat rustig? Te rustig. Zo, je moet hem wel op bepaalde voorwaarden. Ja, nee, voorwaarden met je natuurlijk. John, dat is de tafel. Onvoldoende. Maar dat is, Ik jou een voorzet en nou komen we al bij spitsen. Er zit al gang in. Ja. en spitsen, dat zullen we het aan zijn ekkoer hebben. mooi. Eerst wat stellingen. Mooi bruggetje. Ja, mooi bruggetje. Hij is zo scherp, die man. De Arnold eerste Bruggetje. stelling is voor Roelof. De stellingen is duidelijk. Hè. We moeten gewoon kwart een bondig antwoord, Jan. En dan kunnen we de letter altijd weer op waarom komen. Roelof, Ja. speciaal voor jou. Ja. Telstar had niet te zieken in de Eredivisie. Zeker wel. Zeker wel. Goed zo, dan gaan we naar Wim. De keus van Mats Keulets om Heerenveen te verlitten van de Deense competitie is onbegrijpelijk. Nee. Nee, is wel te begrijpen. Man kan wel kort, hè? Hij kan wel kwart, voorzitter. Ik heb er van jou wat nood aan nog Nee, niet zeggen. nee. Steen ik net al bekend. Ik wil net op Radio Dortmund nou heel goed. Andor, de nieuwe assistent-trainer bij Cambuur wordt sowieso een B-keus. Ja. Ja. Hans, ik mis Robin van Persie. Nee. Nee. Nou, kwart dat ken ik net. Nee, keurig. Wim, ik ben ook al benaderd om assistent te worden van Henk de Jong. Nee. Nee. Roelof, voordat ik Maas Willemsen interviewde, hier ik nog nooit van Plato jet. Ha, natuurlijk wel. Oh ja, wel. Andor, het is een realistische doelstelling van Cambuur om te zeggen dat ze takken seizoen streekjocht promoveren willen. Nee. Nee, net realistisch. En de laatste is dan voor Hans. Heerenveen eindigt takken seizoen bij de bopperste 5. Nee, ik Nee. vond dit al heel mooi gedeeld akste. Maar we moeten wel realistisch blijven. Jawel, maar je bent wel positief stemt. Ik ben altijd positief. Ja, want je Voor hebt- het je oude hebt- aan het seizoen ben ik zelfs enorm positief. Mag ik dat hier? wat doen zeggen? Nou ja, je hebt een Het is keeper een die zo... feestelijke uitzending, toch? Nou oké, barst maar los dan. Nou, ik vind, ik heb dan ik verhalen, hè, de laatste wedstrijd in AZ weer natuurlijk weer slecht. Maar als je zegt naar de thuiswedstrijden, we hebben maar één hebben verlend, dat weer tegen Ajax. We prachtige wedstrijden, Sjoerd. Dat we heel lang Dat- 0-1. Dat die wie ook ik nog nog de league kans op een league speel. Ja. We hebben prachtige thuiswedstrijden. Tegen PSV woont, tegen Feyenoord woont, tegen AZ thuis ik woon. Gelijk tegen Utrecht, gelijk tegen Twente. Prachtige wedstrijden. Maar weet En je hem dat de seizoen echt hoe uitwedstrijd niet? Nee, daar ben ik dan net Oh, aan. sorry. Je bent te betiert. Excuus. En dan heb je dus ik wedstrijden zoals NEC en Almere. Nou jongens, wat een spanning tot de laatste seconde. En daar stond een team, dat was knokken en vechten en voor elkaar wat oer hebben. Dat wie geweldig, hoe ze daar als team optraden. We hebben echt, uw seizoenkaart, hebben een prachtig seizoen gehad. En de tribunes, daar ging ik het krek even over, die tribunes, die zitten gewoon vol. Hè. Het is ongelooflijk hoeveel mensen er werden heen. En die uitwedstrijden, dat is inderdaad, dat is gewoon heel slecht. Ja, even een Maar kanttekening, ik wil- even naar jouw overbuurman Wim. Want je hebt wel een keeper, Andries Noppen, die is al oordeel hier uit farm. Je hebt een spits, eigenlijk, die is ontevreden, die wil fot, Ion Nicolescu. Je hebt een seizoen achter de rug van Roelof, elke week een wedstrijd, dat het de slechtste selectie is van de laatste 30 jaar. Hoe show je daar dan mee? Nou ja, maar dan is het toch knap dat je nog zo presteert het hele hier. Zo, die uitwedstrijden gaan wij net heen. Dus die ergernis die vernemen wij net fysiek. Wij wel. Hè, want je zegt maar naar RKC uitgaan of naar Fortuna Sittard uit. En Ik heb wel Almere. respect voor die mensen die daar elke 2 weken heen gaan. Dat mag ik wel eens even aan deze tafel zijn. Ja. Wij hebben thuis geweldige wedstrijden, John. Altijd Hey, telefoon jongens, publiek met telefoon. enthousiast. Hallo, met wie hebben wij het genoegen? Met Johan Hansma. Ja, Johan Hansma, technisch manager bij Hey, Johan. SC Heerenveen. Nu kunnen we zaken doen. Goedemiddag, mannen. Goedemiddag. Johan, ik liep maar even ter zake. Wanneer is eigenlijk die transferperiode van Heerenveen succesvol? Als wij de spelers hebben gehaald die wij graag binnen willen halen. Ja, maar het wensenlijstje van Robert Veldman, dat liegt er net om. Een doelman, een spits, een linksback, een creatieve middenvelder, een type Martin Eudegaard. Ben ik nog wat vergeten? Ja, nou ja. Linksbuiten, rechtsbuiten. Linksback Heel is goed, hij. heel goed. Ja. Ja, die dit is moet niet een direct lijstje komen. wat voor Robin Veldman is. Dit is een lijstje wat wij samen hebben samengesteld naar aanleiding van onze periode die we hier nu al samen zijn. We zijn natuurlijk begonnen met de spelers die er waren. En op basis daarvan een analyse gemaakt. En samen eigenlijk tot dezelfde conclusie gekomen dat we op bepaalde posities graag ons willen versterken. Ja, helder. Is de kans groot trouwens dat Ion Nicolescu, want daar ben de broer Anke nogal groot fan van, dat Zeker. hij Heerenveen verlitten zal?
Nou, niks is zeker in deze fase. Het is wel zo dat hij nog een contract heeft voor 1 jaar, 1 seizoen. En dan kom je op een tweespalt. Hè. Wil je hem behouden, maar dan loopt hij gratis de deur uit. Of ga je hem verkopen. Maar dat is natuurlijk wel afhankelijk ook van de prijs en het bedrag wat op tafel wordt gelegd. Ja, nee, En dat is helder. niet onbelangrijk, wat is ons alternatief? Ja, dat alternatief, dat zul je hem dan helemaal maken. Want Dimitris Rallis, die voetballen nou in Polen. Vind je dat spietig eigenlijk, dat Rallis voortgaat? Nou, dat is zijn eigen beslissing geweest. Hij heeft een voorstel van ons gehad, dat heeft hij geweigerd. En hij heeft ook heel duidelijk aangegeven dat hij graag om zich heen wilde kijken naar een nieuwe uitdaging. Nou ja, en die heeft hij gevonden in Polen. Ja, ik krijg van een soort kant te jaren dat je vooral onder het scouten binnen in Zweden. Klopt het dat? Nou, niet specifiek alleen in Zweden. We kijken gewoon zowel in Nederland, maar ook in Europa in bredere zin. Dus niet alleen Zweden. Nee, maar hoe groot is de kans dat je hem de Zweedse topscorer ophelje? Diabaté. Ibrahim Diabaté. Ja, nou kijk, als je de regelgeving in Nederland een beetje volgt, een beetje kent met betrekking tot non-EU-spelers, dan weet je dat je voor non-EU-spelers op dit moment bijna 610.000 euro bruto jaarsalaris moet betalen. En tot onze grote spijt moeten wij bekennen dat we dat soort salarissen niet kunnen betalen bij Heerenveen, in de verste verte niet. Dus dan weet je eigenlijk het antwoord ook gelijk. Ja, die is dus net in beeld. Hij komt uit Ivoorkust, toch? Ivoriaan. Ja, hij speelt in Zweden met Gijs. Ja, bij Gijs. 10 wedstrijden, 15 wedstrijden, 10 doelpunten. Dus op zich klinkt dat wel interessant. Ja, maar er zit een transfersom aan zo'n speler. Plus een non-EU-salaris van 610.000 euro. Dus kansloos. Wat gewoon niet in ons bereik ligt. Maar Johan, Hans en ik hadden het daarvoor deze middag nog even over. Die EU-gelden, die zijn er volgens mij ook binnen. Maar die hebben misschien, zijn die voor een ander doel. En hoe zit het met al die bonussen van Sarawi? Want die is naar Lille gegaan voor iets van 8 miljoen. Dan zouden er bonussen bij komen. Nou, hij heeft heel veel gespeeld. Hij heeft ook gescoord. Ze hebben de Champions League gehaald. Geloof ik bij de laatste 8. Ja. Komen er dan nog miljoenen hier naartoe? Of zijn Hans en ik nu iets te enthousiast, meneer Hansma? Nou, laat ik vooropstellen, meneer en beide ankers. U bent beide altijd heel enthousiast. En dat is natuurlijk prachtig om te zien. Dus dat willen we ook graag zo houden en behouden. Maar goed, we hebben te maken natuurlijk met het feit dat als je een speler koopt, dat is eigenlijk een investering. Maar daarnaast hebben we ook gewoon onze exploitatie, dus inkomsten, uitgaven. En daarin moet dat ook allemaal nog eens een keer passen. Dus voor ons zijn dit soort spelers gewoon onhaalbaar. Maar hoeveel komt er van Sarawi nog binnen? Want wij zitten te wachten al maanden op nieuws. Er waren bonussen, die staan in het contract. Dus er moet toch geld hier naartoe komen, of niet, de Vries? Ja, dat klopt wel. Kijk, op het moment dat je bonussen afspreekt en die worden gehaald, dan worden daar gewoon facturen voor gestuurd. En dat doet onze financiële administratie. En dat zijn bonussen die wel gebruikt kunnen worden indien we het nodig zijn voor bepaalde zaken. Maar dat zijn niet de dingen waar wij onze bedrijfsvoering op gaan inrichten. Ik weet net hoe wij het altijd doen, maar altijd dat we 1 of 2 ankers hebben. Dan hebben we ook een beleidsbepaler van Heerenveen onderlijnen. Kunnen we van de gelegenheid gebruik maken om uw meesterscouts, de beide heren anker, even wat tips aan te letten aan Johan Hansma? Want even op het lijstje staan. Even een paar namen, Johan. Want ik ga ervoor zitten en dan heb je hier bij de hand. Dat siert u. We hebben even nagedacht. Wij kijken niet zo ver als u. Ik zit te denken aan de meest bepalende speler van Dordrecht. Het afgelopen seizoen, Schuurman. 12 goals, 12 assists, aanvoerder. Ondanks dat de hele voorhoede is weggekocht bij Dordrecht, heeft hij een heel goed seizoen gedraaid. Meneer Anker, vindt u het vervelend dat ik u onderbreek? Heerenveen gaat deze transferperiode, als er geen middenvelder weggaat, geen middenvelder kopen. Nou, maar misschien maar even vreetje aan Johan Hansma. Ja, en ik had nog even nog tips voor de vleugels. Dan doen we dat zo aan. Eerst even Schuurman. Eerst Schuurman. Ja, Schuurman. Ja, Schuurman. Ja, Jari Schuurman is een speler die een uitmuntend goed seizoen heeft gedraaid bij Dordrecht. Dat klopt. Beste seizoen volgens mij in zijn carrière. Ja, is een aanvallend ingestelde middenvelder.
En dan moeten wij afwegingen gaan maken. Willen we zo'n speler halen? We hebben natuurlijk op die positie ook geïnvesteerd afgelopen jaar in Levi Smans. Een jongen die voor het eerst in de eredivisie speelt. En wij verwachten en hopen, maar we verwachten zeker ook dat hij volgend jaar weer een stapje verder is. En dat hij dus belangrijker kan zijn voor ons elftal. Dus wij moeten dat soort afwegingen met elkaar maken. Op de vraag, zouden we op het middenveld nog iets willen doen? Volgens mij had Robin Veldman in een eerdere fase gezegd een type Ødegaard, Martin Ødegaard. Dat is Jari Schuurman natuurlijk niet. Ihataren wel. Komt ook niet. Ihataren wel, ja, zeker. Dat is weer een ander type speler. Ja, dat is een ander type speler dan Jari Schuurman. Ja, maar dat is weer meer een Martin Ødegaard type. Ja. Ja. En meneer Hansma, Johan, hebben jullie op het lijstje ook staan Mezic, de Slovaak van Heracles? Want er wordt altijd gezegd, we zoeken wat rotzaken en wat klootzaken. Ook achterin, dat is een ongelofelijke goede verdediging. Staat die op jullie lijst? Nou, wij hebben met het binnenhalen van Maas Willemsen van de Graafschap, een speler die we transfervrij hebben opgehaald, wat eigenlijk Heerenveen in het verleden ook vaak deed, naar spelers die in de KKD veel potentie hebben en eigenlijk nog maar net er zijn om die op te pakken, hebben we eigenlijk al gekozen om Maas Willemsen naar ons toe te halen. Daarnaast heeft Petrov met name in de laatste wedstrijden zijn kans gekregen en ook laten zien dat hij ook een positieve ontwikkeling heeft doorgemaakt. Dus die twee spelers zijn eigenlijk links-centraal. Of spelers die voor de positie links-centraal in aanmerking komen. En daarnaast moeten we ook niet vergeten dat Pavel ook nog terugkomt. Die van een zware knieblessure. En die in de loop van, laten we zeggen, september, oktober hopelijk ook weer helemaal fit aansluit bij de selectie. Dus als je dan kijkt naar links centraal, dan hebben wij die positie met deze 2-3 jongens, denken wij, voor het aankomend seizoen, zoals het nu lijkt, goed ingevuld. En dan heb ik om het af te ronden nog even, als dat mag voorzitter, op de vleugels hebben Hans en ik sterke voorkeur voor Margaret. Vroeger van Topos. En prachtig eerste seizoenhelft bij RKC, later een beetje teruggezakt. En die geweldige NEC-speler Uwaisa. Heeft een schitterend seizoen gespeeld. Komt van Roda. Ja. Denken jullie daar wel aan? Want wij vinden het zelf wel een mooie tip, Hans. Ja, beginnen met die Margaret. Ja, die is handig. Nou, ik moet zeggen, Hans en Wim, jullie hebben goed je huiswerk gedaan. Het zijn ook spelers die zeker bij ons bekend zijn. Uwaisa, die is natuurlijk gekocht van Roda in een eerdere fase al. En doet het gewoon heel goed bij NEC. En die willen ze daar volgens mij ook gewoon niet kwijt. Dus dat is sowieso wel dan geen optie. Nou, Margaret heeft wel aangegeven natuurlijk dat hij weer een stap wil maken na de degradatie van RKC. Is een jongen die wij ook wel op de radar hebben. Er zitten ook veel andere ploegen achteraan, moet ik eerlijk zeggen. En wat je ook ziet bij Margaret is, en dat is voor ons ook nog wel even een vraagstuk, wat is zijn beste positie? Maar Hans en Wim, jullie zijn experts en jullie zijn goede scouts. Waar zouden jullie hem dan neerzetten? Op de vleugel. Ja, het is misschien meer een 4-4-2 spits. Ja, maar hij kan. Lastig. Maar ik denk hij is. Er gaat heel veel dreiging van hem uit. Ik denk dat hij zowel links als rechts kan. En daar hebben we toch nog wel een probleem. Ja. Nou, kijk, op de linksbuiten gaat Ilias Sebowi gaat weg. En ze hebben afscheid genomen van Che Nunnally en Ali Reza Jahanbac. Ja, je bent 3 kwijt. Dus we zijn wel spelers op de vleugels kwijtgeraakt. Ja. Maar wat je terecht schetst over Margaret. Ja, de belangrijkste vraag is het een typische Heerenveen buitenspeler? Nou ja. En dan wordt het stil aan de andere kant. Hij speelde bij RKC ook met een 3-mans aanval. Waarbij Zabawa, die Pool, speelde in de spits, of Michel Kramer. En daar vond ik hem ook, wat mijn broer ook zegt, vooral de eerste competitie, vond ik hem uitermate dreigend. Trouwens, bij Top Os was hij ons al opgevallen. Ik vind het een hele goede speler. Maar het doet me al heel erg veel deugd, meneer Hansma, dat jullie hem wel jullie hebben hem kennelijk wel op het lijstje staan. Hij staat zeker op het lijstje. En, u bent een goed mens. Ja. Nou, dank u. Wanneer kunnen we de tweede aankoop, want Maas Willemsen is natuurlijk al vastgelegd. Wanneer kunnen we de tweede aankoop verwachten? Dan noteren we dat vast.
Dat weet ik niet. Oh. Want dan ga jij mij daar vast op vastpinnen. Nou, En ja, dat zou ik heel graag willen. Maar ik heb niet alles. Het vervelende is van het binnenhalen van spelers is dat je niet alles zelf onder controle kan hebben. Omdat je ook heel vaak afhankelijk bent van anderen. Dus daar kan ik geen datum op prikken. Nou, misschien dan maar kunnen we nog wel- Madi. Dat is misschien wel op hele korte termijn. Nou, wij zijn wel druk doende om de staf te formeren voor aankomend seizoen. Dat gaat een hele goede kant op, moet ik zeggen. En ik verwacht deze week wel meer duidelijk. Of ja, deze week is dat, ja. Maar Kati, Deze week wel Madi meer en dan misschien duidelijkheid. nog eentje, hè? Wij willen sowieso een staf hebben waar In Brugge. een hoofdtrainer zit met 2 assistenten, keeperstrainer, videoanalist. Ja, die moeten allemaal aangesteld worden. Performance trainer. En meneer Hansma, als u de komende weken vragen hebt, kunt u Hans en mij altijd bellen. We zijn met pensioen, Ja. we hebben ruimte, Hans. Hè? Ja, we hebben ruimte. Kijk, Dus tot horen. dat is fijn om te weten. En ik heb uw nummers nummers heb ik nog in mijn telefoon staan, dus ik weet u te vinden. Hartstikke goed. Dankjewel, Johan Hansma. Graag gedaan. Hoi, Oké, hoi. nou jongens, toch de technisch manager van SC Heerenveen. Ja. En we zijn wel een stukje wijzer geworden. Hè? Zo. Wat vinden jullie nou van Axel Dongen? Hoe? Van Axel Dongen. Dat Zo is wie die dit, jongen. van Ajax. Ja. Met die dubbele achternaam. is van Die Axel had Dongen. wel in het eerste spelen zo nou en dan. Eventjes, maar Ja, het hele seizoen eigenlijk al blesseerd. Het seizoen Ja. ervoor ik. Ja. Ik denk dat ze, als die een beetje fit rekken aan het einde van het training, dat ze daar beziekje. Maar ja, dan weer hier zeker. Kijk, de CBOI. Ja, dat weet ik net. Maar goed, Jim hebben, dat heb ik al vaker zijn, al vaker onjoen van Jim hebben een soort verstand van voetbal. Dat sco je hem net ook onder stollen of banken. Maar als ultieme voorbeeld natuurlijk Ja. de komst van Che Nunnally naar Heerenveen. Hoe is dat nou voor Jim? Dat Hey, dat joh. hij de doorriet Hey joh, dat hij voortgeeft. Sjoen, de eerste uitoorwinning dat we in Tilburg in de trein nog een 90ste minuut. Want Prachtige Kila facet. trekt in een inmaken. Van Nunnally. Hij pakte de hele rechterkant. Luc Brouwers. Een schitterende voor. Brouwers hoede de Machinon erin. De eerste uitoverwinning. Ja, Zeker. Ja, maar maar Wil dat je is nog wel meer? aanvoerder. Wil je nog meer, Jelle? Het is de juste facet uit de geschiedenis van het betaalde voetbal. Maar goed, Heerenveen ziet het natuurlijk een spits. Ja. Daar moet je wel vooruit gaan. Ik al ben je een groot vaststander van Ion Niculescu. Maar die wil heel graag fort. Misschien gaat hij wel weer waarom naar Israël. Lukovic gaat dus weer waarom naar zijn oude club. Dimitris Rallis gaat naar Ja. Polen. Nou ja, ik neem een namen en dan zeg je als je bij is dat een geschikte spits van Heerenveen, zodat het wijzen ja of nee. Youssef El Kashati, transfervrij van Telstar. Zodat dat wijzen. Ja, ik denk dat er grote belangstelling is, dus dat het heel dreig wordt. Maar het zou wel wat wijzen. Maar het zou voor wel je. zo kennen, ja. Ja, Ja, Roelof? het hem heel goed ontwikkelen. Nou, ik denk dat het net echt een 4-3-3 spits is. Dat En denk ik ook. dat Heerenveen daar wel naar ziek het. Dus ik denk dat hij net daar toch net op een list zit. En ik denk dat al, omdat de club als NEC als kind al concreet te wijzen. Die gaan meer yield. Die gaan meer yield. Marcel Boekhoorn. Zo Sam Lammers dus dat kansloos. wijzen. Oh Of die nee, is hè. boel Sam geblesseerd. Lammers weer. Wat? Jim komen wel altijd waarom op diezelfde naam. Ja, maar Sam nee? Lammers is de spits van FC Twente. Dus Ja. niet haalbaar voor Heerenveen. Die hebben van Wolfswinkel ik nog. Ja. Maar hij had bij u fantastisch spelen. Ja, en ja, hij had bij ja. Utrecht een goede periode Gaat niet gehad bij gebeuren. Twente. Het is jammer dat er nou blesseert. Maar het is ook een Nederlandse spits. Een oornaam. Ik zou erachterom gaan. Anwar El Ghazi. 30 hier, spelen bij Cardiff City. Spelen in 2022, 23 nog een volledig seizoen bij PSV. 33 wedstrijden, no 24 wedstrijden, 3 doelpunten. Anwar El Ghazi, ja of nee, Hans? Ik ben net enthousiast. Net enthousiast. Nee, Wim? Ik ben enthousiaster, want hij het in Engeland het een heel goede fase kent. Het Rick relatief protte scoort. En ik vond hem, het is natuurlijk een enorm talent. Heel technisch begaafd, dus ik... Iets Ja. enthousiaster. Ja, ik ben Roelof steekt de vinger omheen. Was dat het huisje? Of Maar permissie. Ik had gecheckt, El Ghazi. Zit net op het listje. net op het listje? Goed zo. Dan een Mainz oornaam. het Rick spelen. Ja, Ja. daar is hij voor het shirt. Dat is een raar vertrekken, ja. Trouwens, oornaam? uitlating. Ja. Ja. Spits van Jong PSV, Jesper Uneken. Uniken, Ja, die Uniken en vind ik een goede spits. Ja? Ja, vind ik een goede spits. geweldige Ja. spits, vind Ja. ik. Maar dat ben ik, Is dat dat ben ik een spelers. Israëliër, die Abed? Ja, Volgens mij wel, hè? Ja. Ja. Maar die Uniken vind ik inderdaad wel een goede Maar wat spits. we willen is Israëliër. Wat zijn?
Maar we dat wel wollen in Israël hier? Ja, het is sport. Die man heeft niks aan het Maar Nee, hoor. Uneken is alleen nog op huurbasis helpen. Ja, ik Dus- denk net dat PSV hem van de hand had. Nee, dan een naam die we niet kijken al jaren. En net Margaret, maar wel Zavada, die Poolse spits van RKC. Ja. Had nog één contract. Maar ja, maar nou naar de KKD. Is misschien 30 Hij wel is wat wat realistischer. wijszakken. Het bij RKC dus een prachtige periode. Ja, Had heel- hij heel hele scherp. mooie goals. Ja. Volgens mij is er opnieuw een hengje bleun. Maar daarna hebben we hem eigenlijk net missioen. Maar dat En dan is moest je heel zeggen RKC zijn. hè? dat vond het een RKC rare die spits. spelen helemaal onderaan. Stonden die helemaal. En dan is het heel moeilijk voetballen voor St. Paul. Maar ik nog een vond hem doelpunten. altijd... Ja, ik vond hem goed. Die kan ze op 12, 13, 14 goals komen. Ik vind het een goede spits. Ja, dus ik zit er ja. Zetten we ook ja achter. Kist alleen Savada, nog Vertjenis Jesper net zo Uneken. vol maar om. Als die ooit nog Nee, verkeerd dat was, is- dat is- hij is al 30. Is hij al zo 30? Ja, net als wij. Nou ja. En iemand heeft ze natuurlijk al te pakken. Dat is Maas Willemsen. Die heeft ook interviewd. Ja, dat is leuk. Dat je dan eens een keer... Zo, je die altijd taal op zo'n interview. En meestal dan denk je Ja. wat in de statistieken share. En dan denk je op een gegeven moment... wij maken het nou weer hoe, hè. Hij heeft alleen maar bij de Graafschap spelen, hè? Deze jongen die studeert dus philosophy, politics en strategy. Ja. Zo. Nou, daar is die in Engels staan. Hij enorme tennisliefhebber, vind ik dan ik wel leuk. Hij luistert in zijn vrije tijd naar Bach, zijn favoriete componist onder oren. Man. En dat is weer leuk, want de hele familie kwam er. Het was zussen en hij en mem en dan nog een zaakwaarnemer erbij. En dat wie meestal hij je dan, die voetbaluitstraling zit er wel een beetje in, maar dit wie meer dan de hockeyuitstraling. De hele Maar orde. net verkeerd. Door de Helemaal, sfeer, ja. ja. En een hockey-associeer ik dan een beetje aan elkaar. Zo bedoel ik het absoluut net. Wie Nee. gewoon heel leuk, intelligent, intelligente jongen. Of ik een voetbal. Intelligente jongen, daar viel het een klik. Ja. Wij hier, ik denk dat ik Ja, zeker op hetzelfde niveau. Nou, Dat- hij dat had ik gekregen of ik communiceren. hem voortaan bij alle interviews interviewen wel in Donet. Dat had hij voortaan al eventjes. Oh, dat was een slimme jongen. Slimme Ja, jongen. Slimme ja, jongen. het Nou, controleert. Laten we even Ja. naar een stukje interview. Ik Ik ben heel benieuwd naar ja, wat ja, filosofische wierheden. Ja, nou, gooi me erin, jongens. Maas Willemsen. Nou, gesprek gehad hier met Johan en met de trainer. En dat voelde heel erg goed. Dus op basis daarvan het plan wat ze hebben met de club, maar ook dat ze willen inzetten op individuele ontwikkeling van spelers. Dat past denk ik heel erg bij de fase waarin ik zit in mijn carrière. Wat weet je eigenlijk van Friesland en Heerenveen? Nou, vooral het water. Dus waar ik vandaan kom zijn er geen meertjes. Ik ben hier wel op vakantie geweest. Ik hou heel erg van de Friese meren bijvoorbeeld. Dus dan gingen we weer bijvoorbeeld op vakantie, bootje varen, zeilen, dat soort dingen. Nou, we hadden het er net even over, maar het suikerbrood, dat kennen we natuurlijk allemaal wel. Heerlijk. Zoekenballen. Suikerbollen, dat ga ik onthouden. Nou, dus dat soort dingen, dat weet ik zeker wel van Heerenveen. En ook wel dat het een provincie is met mensen die echt wel binding voelen met de provincie als een soort van, misschien een eigen landje met een eigen taal. Dus dat vind ik heel mooi. Nou, leuk interview. Leuk toch? Ja, hartstikke leuk. Ontbreekt in je vraag. Nou? Kent u de gebroeders Anker? Fantastisch. Ja. Nou, ik mag denk het er- wel. Ik denk het wel. Hij Dan hadden we eerherstel kunnen krijgen. Ja, precies. Eigenlijk gaan we dat naar elke nijspelen, maar we die vraag stellen. Ja, hij komt wel een beetje oer als Kik Piri, Ja. die wij toen hadden. De uitstraling en de opstelling en de achtergrond, ik die niveau. Ja. Hè, wij zouden hele goede Nou, ik vind- interviews ik vind maken. eigenlijk Maar dat doe hij nou iemand- het exclusieve recht om hem te interviewen? Voor Dat blijkbaar. Ja. Dit is Ik ook, ben dit is ook benieuwd. nieuws. Dit is ook nieuws. Maar ten koste van u. Ik ben blij dat hier op tafel is iemand zit die dit erkent. Bedankt, meneer Anker. Goed zo. Hij is zijn favoriete filosoof is trouwens Michael Sandel. Hier ben je wel eens vergeten? Zit bekend om zijn ethiek. En hij had een eredoctoraat gekregen van de Radboud Universiteit in Nijmegen. En daar wie hij bij. En die hele speech van Michael Sandel, die tip, joeg hij mij, staat op YouTube. Oké. Nou, we zullen het nooit vergeten. Komende sneun, Andor, dan Ja. wordt de inboedel van Cambuur verkocht. Helst die een eigen stwolcheck op? Ik weet net dat wij als parsen eigenlijk die gelegen niet hebben. Maar dan had Geert er ook meer jocht op. Dus dan mij die hem wel. En volgens mij is alles wordt verkocht. Hè? Het hele Cambuurstadion. Net- Zelfs de door van de Parseromte wordt verkocht. Nou, dat is wel flink op Beenburg. Ja, dat denk ik wel, ja. Maar waarom doen ze dat eigenlijk? Is het echt om zo volle mogelijk yield binnen te krijgen, omdat ze toch nog weer een spits heli matten? Nou ja, het is vooral oorsmiet hij het voort. En zo kun je er nog wat uithalen. En mijn tang kon een paar goede keertjes. Want het bad bij het veilingshuis van de gebroeders van de school. Oh ja? Oh. Dylan Drent, werkt het rek. Mijn tang kon die mal, je wordt er altijd goed is yield op hellen. Ik leer dat zelfs het kunstgasveld dat er nog leidt verkocht wordt. Maar ja, alles in Nij stadion is Nij. Dus ja, je kunt wel mij nemen. Maar Wat levert het op, Dingst? ja, weet ik volle. Een ton? Ik heb geen idee. Geen idee. Ja, hoe kan het nou trouwens dat het zo lastig is voor Cambuur om een assistent te vinden van Henk de Jong? Omdat zij een vrij
trange eersken hebben best wel heeg in de BM zitten, wat altijd belangrijk in eerste instantie, vanwege dat diploma. Hè. Dat coach betaalt voetbal. Het heegste diploma Dat er is. Ja, als je dat diploma hebt, dan mag je dus zelfs ook haartrainer wezen. Dus waarom zoen je dan assistent-trainer worden? En vond je het ook heel lastig om in het ska te werken van Henk de Jong? Ja, ik denk dat ik wel een rol speelt natuurlijk. Want Henk de Jong, die kun je misschien op termijn opvolgen. Omdat je dat altijd maar afwacht. Want je weet net hoe het gaat in het voetbal. Maar ja, Henk de Jong is natuurlijk zo populair in zijn skaat. Als je het goed doet, zitten de meesten op de tribune. Ja, maar dat komt omdat Henk de Jong, die had het fundamentlijn. En als je het min doet, dan wordt het 3 wedstrijden om Henk de Jong roepen. Dus dat wordt wel iets voor de club om te managen. En dat is ook wel iets, misschien, wat potentiële assistenten zin had. Ja, maar er zijn al een heel soort. Hè. Robin Veldman had oorzijn, Johnny Jansen, Dennis van der Ree, Marcel Groninger had ik al oorzijn, Jerk nou. Daar had Lamboy ook maar sputsen. Maar die viert een heel soort oriënterende peteren. Dus dat zou nog kennen? Nee, ik denk net dat die komt net. Maar goed, die had een heel soort peteren viert. Maar trainers, interessante trainers. En daar je inderdaad Marcel Groninger ook bij. Ja. Hoe zorg je daar nou van? Ja, is het zo lastig om onder de Grutte Henk de Jong te werken? Ik heb het door die profielschets lezen en dan kan ik me dat wel inderdaad wel voorstellen. Dat als je dat leest, dan dat net iedereen zei van nou, daar stap ik in. Hè? En ik vind het trouwens, dat mag ik wel eens even zijn. Ik vind het wel heel knap dat Cambuur uiteindelijk wat mensen treden werden, dacht ik nog. Dat vind ik op zich, als je zegt hoe ze begonnen zijn. Ik geloof dat we 8 wedstrijden hier, dat er toen net een overwinning wie of een goal wie of zo. En als je zegt, hoe ze waarom kwamen dat vind ik, ik denk provinciaal. Hè? Nee, maar dat vind ik wel. Ik vind wel knap hoe zij het finished zijn. Alleen als je inderdaad, het in Den Bosch, die wedstrijd mooi winnen. Hè, maar dan wreekt zich inderdaad aan je spits hebt die ze er makkelijk in leidt. Als ik door je te stellen, als Cambuur een spitshoorn is, als bijvoorbeeld een Robert Muren, en dan ietsje minder, maar ik wel. En die leidt er 15 en 20 in, en dan wie ze automatisch rechtstreeks gepromoveerd. Eigenlijk zei je ook, met Robert Muren hier Cambuur promoveren. Ja. Door de Gitterseizoen, zonder mitsen en maren. Kijk eens. Ja. Dan hebben wij de kop op het en het weer mooi vast dat hier toe wij, hè? Toen dat voel me ik op, ja. Dus in mijn enthousiasme. Je bent of van Jereveen of van Cambuur. Nou, helemaal gelijk. Die discussie, die maatje ik dus een heel protte mij. Want ik heb nou een keer of nog net in het nieuwe stadion West. Daar ging ik wel een keer heen. Maar ik heb in het oude stadion de laatste jaren heb ik een keer of 4 West. Ja. En dan krijg je enorme commentaren in de ondernemersruimte. Ja. Ze zeiden bijna alle, wat mesto hier. Ja. En de overloper werd ik genoemd. Er werden foto's gemaakt. Want ik kreeg van een oude Cambuur supporter van 86 jaar direct een Cambuur shirt door de hollen. Ik vond het prachtig. We hebben verlengd van Volendam toen, maar we hadden toen een prachtige jongen. Zijn jou nou we? Ja. Nee, maar ik ging met de jongens van Jan Tien. Tweeling, hè? Die Oosten, die Meijer, die zit er in de horeca. En die zei, Anker, wees ik mee. Nou, dan ben ik een aantal keer mee. Maar dat moet je dan uitlezen. En dat begreep ik net, want als Cambuur wint, dat vind ik prachtig. En ik volg je Cambuur precies. Maar we hebben inderdaad, we bleven hartstikke fanatieke Heerenveen supporters. We hebben nou 44 hier een seizoenkaart. Nou, en dan zitten de mensen wel, als ze nou eens een keer degraderen. Nou, we zijn een keer degradeerd. Begin jaren 90, als ik het doe de Holland, hebben we direct een kaart gekocht voor de wat we hier toen, Jupiler League of zo, maar de eerste divisie. En je staat achter die club, je hebt hard voor die club, dan ga ik naar de eerste divisie. En zo ben ik begonnen met enthousiasme. Je eindigt op het achtste, die je het niet meer verwachten. Ja? Dat achtste worden gedeeld, hè, sinds ik dan. Je moet positief zijn, net jochende. Maar gedeeld achtste worden in deze competitie en nog deelname aan de play-offs. Nou, dat ben de doelstelling. En het stadion zit vol. Er is enthousiasme. Na de wedstrijd. Ja. En dat stadion vol, Hans, want we hier niet vragen over Van Persie, maar dat is wel het gevolg van de komst van Persie. Want absoluut. Daarvoor, dat je vorig jaar zegt, we hebben heel vaak zitten maar 14.000 man, 15.000 man.
nou ja, dan zit je op niveau Willem II. Maar de laatste wedstrijd, die alle 24, 24 vind ik, dat komt echt vooral door de komst van Robin van Persie. Ja, dat is net helemaal wie, denk ik. Omdat die stijl als ik vol zitten toen Van Persie alweer fot weer. En die groei... Henk Brugge uit de tegenwoordig. Het supporterskamer van Henk Brugge, denk ik. Ja, dat denk ik, ja. Ja, maar de manier waarop hij... Nee, maar het Jereveen-publiek is gewoon een heel trouw publiek. En de wie wil een dip... Ze gaan inderdaad een peerwedstrijd van 14.000. Het gemiddelde die altijd nog Santje 18.000. Nou zit het gemiddelde weer dik boven de 20.000. Ja, dus Jereveen had gewoon een hele grote achterban. Waar best wel vol uit de helling is. Ja, nou wil Cambuur, Andor, heel graag promoveren. Sterker nog, de doelstelling is om streekjocht te promoveren. En toen zei dus in het begin dat is net realistisch. Nou nee, omdat ik nog een beetje waarom ben. Omdat ik heel benijd ben naar wat het spielersbudget doet. Daar hebben we het al een weekend natuurlijk ook wel een aantal keer horen. Maar het spielersbudget Telstar het nou zelf litten dat een budget net echt zaligmakend is. Ik bedoel, ze zien een begrutting van 2,5 miljoen. Alleen nog George Ulte hier minder te besteden. Dat klopt. De uitzondering bevestigt de regel, zegt men dan. Oh ja. Ik ken ook wat wel van juristen. Ja, weer mooi, toch? Ja. We hadden wel een vacature op kantoor. Dus, kijk, mooi op een fiets. Maar daar had ik nog zien dat het kinweers dat waaromschroefd wordt, omdat er meer geld naar het stadion had. Ja, dan vraag ik me al hoe realistisch of het is dat je bij de eerste 12 spelen willen. Want misschien gaat Mark Diemers wel voort. Kun je daar net... Ja, hoe zit het met Mark Diemers? Mark Diemers wil heel graag bijtekenen. Je had een geweldig seizoen achter de rug. Maar Cambuur zei eigenlijk van, ja, er is eigenlijk geen geld. Nou ja, hij kan een nieuw contract tekenen. Hij wil een nieuw contract tekenen. Maar Cambuur zei, dan zal hij concessies wel maken. Want inleveren je. Ja, precies. Hij moet salaris inleveren. En de vraag is of hij bij de partijen in touw kon komen. 8 juli, dan is die deadline. Voor 8 juli kan hij transfervrij oerstappen naar een orenclub. En zo lang zal dat onwis blijven. Al had hij nog een jaar contract. Diemers wil blijven. Cambuur wil hem horen. Alleen nog de vraag is de komende weken of hij bij de partijen ook Confine kennen. En dat is telefoon. Ja, telefoon. Telefoon. Wie nou weer? Ja? Hallo. Hallo, met wie hebben wij het genoegen? Hele goede middag met Lars. Hey, Lars Lamboy. Ja, nou, komt dat goed uit? Yes. Komt dat goed uit? Ja, Lars, we hadden het net eventjes over het dossier Mark Diemers. Ik kreeg het heel even mee, ja. Ja, kreeg je het mee? Ja. Hoe groot is nou die kans dat Mark Diemers een nieuw contract gaat tekenen? Dat weet ik nog niet. Daar volgen nog gesprekken over. Ja, oké. Want hij heeft zelf aangegeven dat hij graag bij Cambuur wil blijven. Maar dan moet daar wel iets tegenover staan. Dan wil hij minimaal bijtekenen voor 2 jaar. Komt het erop neer dat Mark wel kan blijven? Sorry? Dat weten jullie meer dan ik. Oh, wat weet jij? Nou, ik weet in ieder geval dat hij graag aan Cambuur verbonden blijft de komende tijd. Hoe lang hebben we het nog niet over gehad. Maar alleen onder welke voorwaarden, daar moeten we het over gaan hebben. Oké. Dus, en is dan een van de voorwaarden dat hij wel kan blijven, langer kan blijven, maar dan wel tegen een lager salaris? Komt het daarop neer? Ja, daar zijn we over in gesprek. Dus wij hebben onze nek flink uitgestoken toen we hem haalden voor 2 jaar. Met ook nog een, zoals jullie net al zeiden, een clausule in zijn contract. Dus in principe heeft hij gewoon nog een jaar contract. Maar als er mogelijkheden zijn om hem langer aan ons te binden met zijn kwaliteiten, dan moeten we natuurlijk over in gesprek gaan. De vraag is alleen inderdaad of we dat financieel kan. Zijn die gesprekken al gepland? Want tot eigenlijk het einde van het seizoen had hij nog niets gehoord. Daar heeft hij zich ook wel over uitgesproken. Zijn ondertussen die gesprekken al wel op stapel? Daar is al een belletje over geweest en we zitten deze week weer aan tafel. Ja. Ja, want ik hoor steeds, Lars, Cambuur heeft geen rode cent. Klopt dat? Ben jij aan het shoppen met een lege portemonnee? Nee, dat klopt niet helemaal. Oh, gelukkig. Niet helemaal. Nee. Er is wel wat. Er zijn wel financiële uitdagingen, uiteraard. Ja, nee, oké. Maar kun je al een inschatting maken? Weet je al met wat voor portemonnee naar de clubs kan? Wat jullie spelersbudget gaat zijn? Gaat dat lager zijn? Blijft dat gelijk? Nou, het gevoel is, van niet het gevoel, maar we gaan ervan uit dat het ongeveer gelijk blijft of ietsje lager. Maar we gaan dit seizoen niet omhoog met de begroting. Dat is een ding wat eigenlijk wel vrij zeker is. Of we moeten heel erg gaan plussen in de transfers aankomende zomer. Dan komen er natuurlijk meer mogelijkheden. Ja, maar van die buitenlandse spits. Hè? Vorige week heeft Ander wat over verteld. Hoe ver is het nu met die buitenlandse spits? Kan je ons een update geven?
Ja, als het goed is komt hij deze week keuren, dus dat ziet er goed uit. Kijk eens. Hij gaat keuren. Ja. Dan hebben we het over het medisch dossier. Hè? Dan hebben we het dus over de Achillespees, zeg maar. De fase. Daar kom jij erbij staan om te kijken, toch? Ja, daar wil ik hoogstpersoonlijk bij zijn, hoor. Check, Dat dubbeltje. dacht ik al. Nee, maar deze week komt dus die buitenlandse spits. Ja, dat staat wel in de planning. Hartstikke goed. En kan je stiekem ook al een tipje geven waar hij vandaan komt, wat zijn nationaliteit is, hoe oud hij is, hoe hij Heeft die heet? snor? Even een primeurtje voor de sportkast, Lars. Ja, maar dat is jullie werk, toch? Normaal daarom- weten jullie dit soort dingen Ja, al. maar Ja. daarom vragen we het jou, hè, Lars? Zoek het Ja, maar uit. nee. Ik ga geen cadeautjes weggeven nog, dat is nog te vroeg. Oké. Nou, Maar geen Nederlandse spits, een buitenlandse spits dus. Ja, het is een buitenlandse Zullen we nog wel spits, proberen? correct. Welke competitie zullen we dat nog proberen? nou, stel één Maar hij vraag. is 23? Ik schrijf mee. Scandinavië? Nee. Geen Scandinaviër. Nee, je mag nog 1 keer gokken en dan zeg ik ja of nee. Oké, nou Roelof. Roelof is nu druk aan het googlen. Roelof zoekt nog eventjes. Dan ga ik nog even een andere vraag stellen, Lars. Want Ja, is er ja, tijd intussen... kopen. Ja, Ja. we gaan tijd kopen. Is er intussen ook al een beetje concrete interesse voor spelers? Bijvoorbeeld een Benjamin Pauwels of een Mercera. Er was natuurlijk Nieling. Er was veel interesse afgelopen winter ook voor Mercera. Hoe zit het daarmee? Nou, de concrete interesse is nu met name in Nieling en Pauwels. Ja. Nieling en Pauwels. Daar is nu. En hoe serieus is het dan dat deze twee jongens Cambuur gaan verlaten? Hoe schat jij die kans in percentages? In percentage, nou wel meer dan 50%. Meer dan 50%. Ja. Oké, nou goed. Aan de andere kant, je moet misschien ook wel doorselecteren. Want dan komt er ook weer geld vrij natuurlijk. Zeker. Dus het is ook goed voor de club om dit soort dingen te doen. Maar wel een dreigende speler, veel kwaliteit. Pauwels, ja. Klopt. Ja, zeker. Ja. Maar goed, we hebben de recruitment en de scouting goed op orde. Dus we kunnen meteen doorschakelen mocht het gebeuren. Dus Ja. we zijn niet bang om spelers te gaan verkopen, hoor. Goed zo. Je weet dat als een club als Cambuur, en zeker in Nederland, dat je een opleidingsland bent. En bij ons moet het vliegel ook gaan draaien ook met transfers, uitgaande transfers. En dan kan je ook wat meer herinvesteren en hopelijk in de toekomst daar ook weer meer profijt van hebben. Ja, nog één dingetje en dan komt Roelof met zijn vraag. Die assistent-trainer, hè? Waarom is dit zo lastig? Omdat we een bepaald profiel zoeken en dat moet ook passen. En natuurlijk zijn er heel veel mensen ook op de markt. Het moet alleen ook passen binnen de huidige staf, ook qua persoon. Ja. Duitser. Ja, je hoort ze op de achtergrond fluisteren, hè? Hoor je ze? Ja. Ja. De verbinding is goed in ieder geval. Ze zijn er bijna uit, hoor. We zijn er bijna uit, Bril, zijn jullie hoor. er? Ja. Ja? Er is witte rook. Maar laten we dan ze nog even iets extra tijd geven. Want hoe staat het met de nieuwe assistent-trainer, Lars? Daar hadden we het net Daar over. hadden we het net over, inderdaad. Maar dan wil ik de naam van Tim Bakens noemen. Die is vorig jaar ook in beeld geweest. Maar Henk de Jong wilde me graag bij hebben. Dat was toen geen optie. Is hij nu een serieuze optie? Dat is een serieuze optie, ja, daar hebben we een gesprek mee gehad. Oké, dat is mooi. Oud-speler van Cambuur. Zit er bij Helmond Sport? Woont hij niet in... Nee, hij zit zonder club nu. Woont hij niet in Renen, in de buurt van Arnhem? Ja, hij woont in de buurt van Arnhem, ja. Dus Ja, dat is wel logistiek wel een uitdaging. Logistiek wordt dat een uitdaging. Maar goed, er zijn vast wel een paar mooie huisjes te vinden, toch? In de stad. En anders Dat kunnen jullie heel mooi carpoolen, huis te Lars. Dan rijdt hij naar Deventer en dan pik jij hem op. Ja, dat is op de is het. route. Ja. Zo is het. Nou jongens, we gaan kijken naar de witte overkant. Er is witte rook aan de overkant van de tafel. Nou jongens. Ja, ik heb een aantal opties. Hè. Nee, Dus je mag ja, maar één. Eentje maar? Ja, Mag ik maar eentje noemen? Eén naam. Eerst een land moeten we Ja, ik nog had een hebben. land. Had jij een land? Is, Nou, het, daar was ik mee begonnen. is het een buurland van Nederland? Nee, Nee, geen buurland van Nederland. helaas. Ja, dat was de helaas. laatste vraag, jongens. Lekker hoor. Nee, Ali Akman heb ik. Ali Akman? Nee. Ook dat is niet. hem Nou goed, dan laten we het zo. Dan laten we ons gewoon Allemeers? lekker verrassen. Arthur Allemeers ook niet, nee. Je hebt nog 10 Dacht ik ook seconden niet, voor hoor. een primeur. Oh man, ik zit hier te zoeken. Hij heeft al 3 keer nee gezegd. Nou, U hebt nog 6 seconden voor een Google, de primeur. vriend Nu. zakt weer door de mand. Lars, je mag het nog één keer zeggen. Keren bij MMCL, hè? Ja, wij gaan gaan- we daar weer ja. posten. Gaan we daar posten. Dankjewel Lars. Dat je even de gast wilde fijne zijn. uitzending. Oké. Jullie hadden echt wel meer tijd moeten winnen, man. Ja, meer tijd moeten winnen. Ja, Ja, daar was ik wel opgekomen. Ik heb 10 pagina's die ik moet luisteren met 23-jarige spelers. Maar weet je, jullie krijgen zoveel tijd. En Nicolas Jackson wist het niet, dat wist ik wel. Nee, welke vraag komt er dan? Is het een buurland van Nederland? Ja, daar zitten we lekker mee op. Nou, dan kun je toch weer één afvinken. Net als Rulke uit Duitsland. Ik vond het helemaal niet een gekke suggestie van mijn Nee? broer. Nou, ik toch ik wel. zal hem even helpen, meneer de Boer. Dit is de B-jurist, toch? Ja. Goed jongens, is ook Daniel niet Kalsbak. Volg je hem Daniel Kalsbak nog een beetje? Nee, Ken je hem nog?
Hij had net, dus een Noor, hij had toen net volle goals maken. Hij kwam toch gelijk met Sarawi. Zeker. Hij had net volle spelen bij us. En hij is nou naar Scandinavië weggegaan, toch? Ja, naar Sarpsborg. Maar binnen je hem net benijd hoe had het nou met hem gaat? Jim, als echte mensenadvocaten. Ik hier net een bijzondere, een persoonlijke band, maar ik ben zeer wel geïnteresseerd hoe het mij Karlsbak gaat. Dus laat hem maar komen. Nou, Karlsbak, daar komt hij van de trap af. Ik heb van Karlsbak heb ik dus in al die tijd, want daar is het behoorlijk geld voor. 2,3 miljoen euro. Maar ik heb nooit, zoals bij Nicolescu, een actiesjoen waarvan ik dacht, het is een spits. Nee. Maar dan zal ik je nou verrassen. Nooit. Dan zal ik je nou verrassen. Maar Is het best een Daniel Karlsbak, die zit nou weer in de Noorse competitie bij Sarpsborg. En Sarpsborg moest voetballen de uitwedstrijdje in Frederikstad. En Frederikstad is een subtopper, eigenlijk een topper, dus de noemer Fjouwer van de Noorse competitie. Frederikstad komt thuis op 1-0 voor. 4 in de blessuretijd. Ik zeg u, over minuten in de blessuretijd. Wij noteren minuut 101, valt de gelijkmaker. Zo. Het zult toch net? Doelpuntenmaker? Nee. Daniel Karlsbak. Wat een spits direct halen. Direct halen. 18 minuten. Karlsbak komt terug. 18 basis, 6 goals. Daniel Karlsbak. Nee, van Karlsbak ben ik net zo geïnteresseerd in. Wol, ik zoek nog wel eens een verhaal. Jaren bijvoorbeeld in de Ljouwte kranten oer. Sar die is toen naar Lyon gegaan. En ik geloof iets voor 12 miljoen. En daarna heb ik dus dat er naar verschillende competities het nooit Robrutsen, nooit echt scoort. En dat vind ik zo verschrikkelijk jammer. Ik zou wel weten hoe het met Jan de Boer gaat in Noorwegen. Hast jij het nog dat vind ik wel een leuk vraag trouwens. Nee, ik ben vergeten. Oh. Daar heb ik net naar vregen. Heeft het ook net opzocht? Nee, want dat is niet taak. Goed jongens, we hebben een paar sjoggersvragen binnenkamer voor de broertjes. De eerste is, hebben we eigenlijk min of meer al een beetje behandelen. Hij heeft nog wat pareltjes zien in de KKD. Dat hebben we eigenlijk al behandeld, hè? Schuurman. Nou, Hansie Didden neemt vorig jaar. Ik heb toen een keer mijn panel van Sportclub Heerenveen zitten we in de Westereen, in Old Dutch. En toen heb ik voorgesteld om Mathies Didden, die Belg, bij Roda. Dat is een Perschuursachtige voetballer, een 1,96 meter of zo. Heel sterk in het centrum van de verdediging. Komt ik mij naar voren bij corners, vind ik een hele goede voetbal. En wint maar jij niet gek Johan Hans, maar die komt net. Nee, maar toen had Utrecht hem alweer... Zou ik je centrale verdediger beneden? Nee, nou net meer. Maar toen had Utrecht hem pakt, maar hij speelt net vaak. Dus ik hier hem wel weer. Maar toen Maas Willemsen kwam, dan is het goed bezet. Ja, en Diabaté, weten we nou, ik zit ik net op het listje. En Schuurman komt dus net. En Messi komt net. Je komen wel wat altijd bij diezelfde naam. Didden en Lammers. Je selecteren net echt toch, valt me op. Ik hier Hans, ik nog verwacht met Boadou. 9 goals in bij Bochum. Ja. Maar dat had er net niet in. Dat is toch knap? Nee. Dat is natuurlijk knap. Nee, maar misschien sjocht hij in dat onhelder is. Een andere vraag, jongens, van een sjogger. Wat moet er nevens Jim Barre om takken seizoen wat meer uitwedstrijden te winnen? Scoren. Nou ja, en wat Hans zei, selecteren op bepaalde weerbaarheid, mentaliteit, power, voorop in de street. Ja. En dan moet je gewoon, dat is een extra factor. Daarom kwam ik met Mezik, maar ja, goed. Ja, dat je... Ik word geobserveerd. Je niet te veel ideale schoonzone. Maar type Luc Brouwers, meer van net benauwd en het filter opgaan van jongens, we pakken ze. En dat kan wel wat beter, want hij had 2 uitwedstrijden doen en dat is te min. Nee. Ja. Viert het league-speeltje in Pek Zwolle net? Weer een mooi puntje. Belangrijk punt. En de laatste is ook een hele belangrijke vraag. Weer van een sjogger. Wat zou de ideale club wezen van Tjee Nunnely? Dit vind ik een mooie. Ja. Dus hij had zijn glorietijd, daarom hebben wij hem neemt. 4 achter hem? Dat weet natuurlijk bij Willem II. Keulen links en Nunnely rechts en prachtige spitsen hier ze doen. En daarom hebben wij Nunnely een keer neemt, omdat hij al oorleer totaal van de radar weer. En toen hadden wij dat hij dus een heel ernstige blessure hier. Maar even naar de actualiteit. Toen hebben wij hem neemt en nou gaat er fut. Maar best hoe erin moeten. Ik denk... dat er in de Eredivisie nog wel bij bepaalde ploegen... ja hoor. Telstar. Heracles, Telstar, RKC.
Ja, maar Jim zeggen, doe vooral naar Willem II en daar voetbalde inderdaad doe Isaac Fantastische periode. en Pavlidis en Sol. Ja. En Jim kwam met Nunnely. Ja, En Hoornkamp. En hij stond op Jos. En hoe heet die? Keulert op links. Ja, Die Keulert op die linksboot. En toen zeiden wij, we gaan die oude voorhoede van Willem II herstellen. Ja. Dat wie op zich... Een hele goede gedachte. En hoe zie je hem daar nou op dan? Een succes. Ik heb die goal al even ik ken hem ook wel in Voortman. Die Zeker advocaten op tafel. daar in Tilburg. Alles die wat Ruud. krom is, wordt er lult. Jongen. Dat is wel een beschuldiging trouwens. Ja, dat is een beschuldiging. Alle respect van Ik Jim. zeg Ja, voorzitter. ik Order. weet hier te wonen. Hans, ik wil ook nog even opmerken, die vraag die voorzitter stelde over Nunnely, die had ook een beetje een ondertoon van disrespect. Ja. Dus, maar dat hebben we, dacht ik, nou Ik hersteld. vond het zelfs lichtelijk denigrerend. Ja, dat was zeker niet mijn bedoeling. Nee, we zouden het toch feestelijk houden? Is het überhaupt wel een beetje een feestelijke afsluiting, jongens? Vind je hem? De sportcast? Ja, is vind ik wel. Ja, Ja, toch? we hebben, wat Hans ik zei, we hebben prachtig hier gewoon in de thuiswedstrijden. Ik met uw ploeg en met de tribune. We jaren een boel in zijn Die soms stadion. wel wat negativisme om ons heen, maar dan kon Hans gewoon staan en die bracht de schwung Kom op, erin. jongens. En dus in die zin weer het mooi. Ja. En oké, je zegt over Van Persie wat je wil, maar als je Hans en ik hoorden ik wel wat van wat reuring. Het hele hier wel reuring bij Heerenveen. De badde continu wat. Ja, wat ik van Reuring zwargen, dat wie Mats Keulen, dat wie ik een stelling. Want ik doet ik jou bellen, of jullie zullen zeggen, doet ik jou skillen. Ja. Toen zei jou van, nee, ik wil wel wat zeggen over Mats Keulen, want ik vind het onbegrijpelijk dat hij naar de Deense competitie tageert. Dat stelt helemaal niks voor. Nou hier is de correcte stelling. De keuze van Mats Keulen om Heerenveen te verliezen van de Deense competitie is onbegrijpelijk. En toen zei jou nee. Nee, maar dat is... Het is helemaal net onbegrijpelijk, want hij wie fantastisch. Hij had een heel constant seizoen, altijd maar naar voren. Dus wat ik net begreep, dat je dan met die kwaliteiten en het seizoen wat je speelt, dat je dan naar Denemarken. Maar misschien zei dat wat hoe zien seizoen. Ik dacht van, die gaat naar de Bundesliga. Nee, Maar uit de stelling wist- Brumby is Het is wel een prima ploeg. is wel een stap omheen van hem. Ja? Ja, maar ik vind het meer horizontaal oer als een sprong de loft in. Ik vind We hebben nummer 8 van Nederland. Ik hè? had dit maar niet dat verwacht. is- Ik had dit net verwacht. Hier de van stelling Keulen. West, de Deense competitie is een waardeloze competitie, dan wie het volmondig ja West. Nou bent u ook te enthousiast en dan legt u mij woorden in de mond die ik niet kan delen, want ik blijf altijd genuanceerd. Maar hij hier volle heger speel ik het. De Deense competitie is te min van Mats Keulen. Dat vind ik wel. Volmondig Als ja. je dan toch fut gaan bij Heerenveen, dan niet. Nou, het is top 3 bij Denemarken en het is wel een mindere competitie in Nederland, maar ik net weer. Nee, maar hij even wachtje moeten. Ik ben maar Maar hij mijn kan broer. net zo goed Ik ben maar mijn verdedigen. broer. Dat is het Ja, probleem. hè? Het zil is net. Maar hij is een Het zil is net. echte 5-3-2 linksback. Ja, precies. Een wingback. Ja. Ja. Nou, Nou, ben je toch niet mee zo? Hij kende ik op linksboeten, dus het probleem los je alle problemen op. Het is een matige linksboeter en een nog matiger linksback. We gaan naar de overdenkingen. En, Oh, dan ben we er al. ja, we zijn er al, jongens. En dan moeten we een keuzemaatje. En het mooie is, we komen er net op weer voorop. De laatste van dit seizoen. De laatste van dit seizoen. Ja, en eigenlijk antwoord voor die een hele makkelijke. Want we hebben niet Nou, het antwoord ik was gekregen. lekker. Ik wil eens lekker. Wat is er nevens die Jedder? Een nieuwe spits of een nieuwe assistent-trainer? Nou ja, de spits is Jerder, want die werd keurd van een week. Dus Precies. Spits. Ja, de spits. Oké. En dan maar Tim Bakers nog even een wachtje. Dan Roelof. Plato of Diogenes? Nee, Sendel. nee, dat kind Plato dus of Diogenes? Want ja, je moet wel naar een tegenpool Ja, zoeken. ik ben meer van Aristoteles, maar dan allemaal Plato. Plato, toch Plato? Oké. De man van de ideale wereld. We gaan naar Hans. Robin van Persie of Robin Veldman? Robin Veldman. Robin Veldman. En de laatste is dan van Wim. Wim, het seizoen zit erop. Waar wie nou het meest succesvol? Heerenveen of wij van de Sportcast? Dit wordt iets te lang. Ik beroep me op mijn zwijgrecht. Nee, dat ken dus Nee, net. dat ken- De allerlaatste oerthinking van dit podcastseizoen. Wacht eens even. Is er überhaupt twijfel? Matten we naar de A-jurist? Wij wagen je de volgende keer weer Ian van het gebroeders Anker uit de Norgen. Nou, dan weet ik wel wie dat was. Zeer lange antwoord. Toch dit zeer lange antwoord. Voor de Ja, foto's. voor de foto's. Fotomomentje. Maar
Nog in de herkansing, Wim? Judas. De podcast! Ja, natuurlijk. Heren, het wie een genoegen om je weer eens te jaren. Dat gebeurt ook net zo heel vaak, maar je beiden uniek eigenlijk in de podcast om je hem hier te gast te hebben. Dank daarvoor. Dit weer de laatste podcast van dit seizoen op maandag 4 augustus. Dan ben wij er weer. Graag ondan 4 augustus. Dag.